De volgende act is een combinatie van zang en dans. Deze mensen gaan elkaar door en noemen zichzelf het Zwinkoor. Janneke, weet je nog dat ze naar je toe kwamen om te zeggen dat ze juist bij elkaar zijn gezet en dat ze absoluut geen Zwinkoor willen worden genoemd, maar juist Glee? Oh, hier is Glee. Oh,